Dit programma is zo ontzettend mooi, jongens, want je kan alles zelf instellen. Yo, what up mensen? Welkom bij deze gloednieuwe video. Vandaag weer een unboxing. Dit keer de Razer Mamba, mijn nieuwe muis. En ja, like even als je er zin in hebt en abonneer je hier beneden op mijn YouTube kanaal. En laten we dan nu beginnen met de video. Oké, nou, we gaan beginnen met het bol.com doosje te open krijgen, als dat lukt. Yo, wat zijn dit voor... Wat is dit voor toos, ouwe? Oké, ik ga hem gewoon lostrekken, kan mij schelen. Oké. Oh, daar is die al. Die hebben we denk ik niet meer nodig. Of wel? Oh nee, die kan ik zo wel aftrekken. Zo te zien. Nou jongens, daar is die dus. De Razer Mamba Elite. Mijn nieuwe muis. Super dikke verpakking. En laten we hem gaan unboxen. Dit wil ik echt netjes doen wel. Maar of dat gaat lukken met dit grote mes. Geen idee. Fuck ouwe, ik wil het echt even netjes doen nu. Ik denk dat we nu hier aan dit lintje kunnen trekken. Heb ik dat goed? Nee. Nou dan hier. Yep. En nu wel aan het lintje. Ja, oké. Komt ie. Alright, hier zit niks meer in. Dan hebben we hier de gebruiksaanwijzing. Denk ik. Hier. Volgens mij wel. Het zit het allemaal prachtig verpakt. Ja, dit is gebruiksaanwijzing zo te zien. En dan hebben we hier nog wat stickers. Holy shit, die zijn wel vet. Ik vind deze wel vet. Ja, ik vind ze allemaal wel dik. Nieuwe stickertjes. En natuurlijk de muis hebben we hier. En hier nog de bedrading. Dus ja, hier is die dan. De enige echte. Laten we eerst even die kabels tussen weg krijgen. Oké. En daar is die. Holy shit, wat dik jongens. Oh, dit zit lekker nu al in mijn hand. Oh my god. Oké, laten we dit veldje er nog even afhalen. Oeh, satisfying. Oh my god, dit is fijn. Nou mensen, hij is dus nu een app aan het installeren. De Razer Cortex. Ik had Razer al vanwege mijn toetsenbord. Dan kan je zelf allemaal kleuren instellen. Volgens mij kan dat ook met mijn muis. Dus ja, super dik. Volgens mij kan je hem zo ook met elkaar connecten. Maar dat is, volgens mij gebeurt dat nu nog niet. Maar dat weet ik ook niet. Misschien ook wel. Maar ja, dat kan dus ook. Dat is echt super dik. Ik ben er echt blij mee jongens. Holy moly, wil je niet weten. Super fijn. Super fijn dinkie. Nou mensen, hij is nu geïnstalleerd. En kijk, bij... Nee, hier, boven. Stond eerst altijd gewoon alleen deze. Keyboard, muis. Nou, hier is die dan. De Lightning. En... Wave. Kijk, die kan je dus ook op Wave doen. Als het goed is, is het dan hetzelfde. Oh, dat gaat nou van boven naar beneden. Holy shit, gast. Wat, dit is ziek. Holy shit. Oh my god, jongens. Dit is ziek. Hoe kan ik zo blij zijn van alleen een muis? Oh my god, ik wist niet eens dat dit kon, jongen. Holy moly. Dit ziet er een partijtje vet uit. Kijk dan, jongen. Dit programma is zo ontzettend mooi jongens, want je kan alles zelf instellen. Kijk, je kan hier zelfs Advanced Effects. Kijk, dan kan je zelfs zelf allemaal effecten installeren en allemaal shit. 100. En 0. 3. 8. Dit is echt ziek. Dat je dit allemaal zelf kan bedienen. Ik zet hem gewoon lekker op 100. Oh my god, wat ziek jongens. Nou mensen, hopelijk vonden jullie deze unboxing leuk. Zo ja, like even, abonneer hier beneden op mijn YouTube kanaal. Druk dan meteen het belletje aan om geen enkele video te missen. En dan zeg ik nog maar één ding. En dat is, zoals altijd, later! I've been quiet for too long.